Estas son las mañanitas que cantaba el rey David. Marias, hier von Ströckl und Manitoba, so Tauben Alften. Von der Welt was merken, was sich nennt bollillos oder pan blanco, das wird Brot, mexikanisches Brot. Das kam viele Jahre dreimal von Frankreich, von Franz oder Frankreich nach Mexiko, über Wuta. Und die Mexikaner, die glauben, die Fehler ist, was für sie haben, ein klein bisschen umgeändert. Und nu is het sehr gleichen, dat vielleicht mit meiner Sack oder andere Wuta, einer weiß nicht. Aber es schmeckt irgendwie sehr schön, das wurde in Mexiko gebraucht. Für ich habe mal so ein Viertelchen geschnitten, und dann so ein Stückhörfchen nehmen, und dann wird es mit einem Kampf Supptau eten, oder mit Schaubeln, oder für alles, was zum Brot hier schmeckt schändlich schön. Und das will ich von dir auch merken. Und ich kann sehr guten Freund in Mexiko, die hat eine große Bäckerei, und die haben nur ein Rezept hier, so von der Welt das merken. Ich habe die gleichen das auch. Und die brauchen die auch noch zum, was sie nennen, Tortas merken, mit Sandwiches, wo sie da abschneiden, also da Fleisch nehmen, und Joints, und Avocado, und Avocado, irgendwas. Dort nennt sich dort Tortas. Hier sagen sie dann Tortas. Das hier ist nicht reich. Wenn jemand sagt Tortas, ja, dann wird es schön dort sein. Und der Erde wird gut abgedreckt. Tortas, das sind Sandwiches, Lunches. Nu wil je merken, dat is meestal einfach, als u een Fenster uitchecken, dan braucht man zo'n ding in de maak. Zo ja, einfach, kan je meestal schluck doen, so. Hier wordt het bezig wat het maakt. Kom zo heen. Door nu wordt je wezen wat we hier maken. Dat zijn zo'n dingen. Hier hebben we 4 koffel meel. Hier hebben we 1 eetlepel zout. 2 eetlepel suiker. 2 eetlepel heves. En de heef wordt de bozig gewoon dat, instant. En hier hebben we 2 lepel schmalt, weil je haben braucht je schwien schmalt, maar niet dan die bis onder schmalt. En daar hebben we 1,5 koffel warme water. So, 4 tazas de harina, una cuchara de sal, 2 cucharas de azúcar, 2 cucharas de levadura instantánea, 2 cucharas de aceite, y 1 taza y media de agua tibia. Here we have 4 cups of flour. 1 tablespoon salt, 2 tablespoons sugar, 2 tablespoons instant yeast, 2 tablespoons cooking oil, and 1,5 cup of warm water. Dankeschön. Nu wil ik dat hier nog eenmaal wezen. Ik hoop dat kan dat zijn. Daar is het staat. En dan ga je dat maar een beetje beter zijn. 4 koffel meel, 1 eetlepel zout, 2 eetlepel suiker, 2 eetlepel heef, zijn over de boezig konden, 2 eetlepel smalt en 1,5 koffel warm water. Dankzij. Oké, dan wat we dan doen, is dan doen we dat de 4 koffel meel hier maken. En dan 1 lepel zout en suiker en de heef. Is alle 3, dan ligt dat er nog 30 hier. En dan gaan we dat eens gaan. 35 hier. En dan is alle bepeizerd en bestoven. En dak en de vloer en de dash. Dan doen we dat smalten zo maak. Ja, zodat je de laatste laag eruit krijgt. Dat je door niks niet spretst. Dan doe je 1,5 koffel warm water bij maken. En dan werden we dat eerst kneden, dat we zeer fijn dicht gaan. En dan werden we den lang kneden, stek 7 minuten. Eerst kneden, maar een fijne week dicht af. Wil je wezen, want die is vorig, gaan we het eerst kneden. En dan fangen we aan te kneden. En eenmaal dan moet er door vielleicht nog een paar laag water bijeten. Met extra wat met zijn, en wanneer je dan genoeg krijgt, dan een klein beetje meel. En dan fangen we aan te kneden. Maar kijk wat dat een zeer fijne dicht geeft. Dan moet je een beetje geduldig met zijn. Ja, ik wil je wezen, want die is vorig gaan. Nu wil ik die maar 7 minuten kneden. Oké, nu hebben we die hier zo mooi 7 bis 10 minuten gekneed. En dat is nu zeer fijne deeg. Weet je, want je s'morgens verdrisselijk opstoen en je wel eerst wat sloon, dan doet die deeg. Weet je. Mensen van nog moeten zien dat. Hoho, den je dat schijn. En we gaan. Nu leg ik zelf eruit met den. En als je dan met een machine snijden, dat gaat ook uit. Maar hier hebben we niet een machine, aan Strokland, de enige machine wat we hebben, dat zijn mijn handen, dat kan je niet zijn. Maar eerst hebben we onze grootmamas en grandmamas, die
Habe ich einmal 2 Wochen geknetet mit ihr hängen. Kijk nog weit gedacht, noch, want die hadden zo'n grote frische bollje gebakt met frische bakkeljan te vrijstikken en dan met dik water abschmieren. En dan zo'n schändlich schöner Kaffee. Und dann kann ich ein ganzes bollje bloß de Frühstück abeten. Wie wir mal in Mexiko bei einem Lied Frühstück, wir bleiben danach. Und dann hatte ich das mal das frische bollje en bakkeljan en water. Und sonst wird das meist nicht gut genug, aber ich meine Früh wie eiten das ganze bollje ab. Ich glaube, ich war das meiste. Aber hat das fein Geschmack. So, nu doen we den hier so nähern. Was ich verdoppelt habe und was ich noch mal down ist, ich will in Wiesen ein kleines Bollchen machen. Ein rundes schmackes Bollchen. Und dann doen wir ein klein bisschen Mehl andocken. Dann habe ich hier ein Glas Wasser. Dann doen we das im Wasser nähern und das geht ganz nach unten. Und das ist eine Herrschkamp dann. Als das dich rein zu mit arbeiten. So, nu wird den Geschmack mehr sprechen. Du checkst mal das dort. Nu laat hij nog gewoon, wat ik zo maar verdoppeld heb. Dankzij. Nu kijk je maar dat zijn vielleicht 40 Minuten later. Nu is dat bolletje naar herje gekomen. En de deeg is zo maar dobbeld. Nu gaan we dat een beetje snijden en dan een bolletje smerken. En dan wordt je wijzen waar we de brood maken. Dat gaat zeer schijn. Oké, nou wat we dan doen is dan merken we die aan bolletjes. En dat ik rein einfach bloß mit de stitten zo. So start und dann wird es dann aufkniepen. Ja, das ist einer, ein klein bisschen nach der Stadt. Ja, und dann war ein bisschen start. Dann wird es mal gut, weil eine Strab über Rohr uittragen, da ein bisschen aufkniepen. Klein bisschen start. Das ja von Stärk 2 saß 8 Stärk, da war vielleicht ein bisschen rater sein als gewöhnlich, aber dann habe ich gerade Tortas merken. Ja, check mal das. Krijgt de start. We hebben alles smaken rond de bolletjes merken. En daar ook in wijzen wat we doen. Die broodjes merken. Dat gaat zeer schijn. Ja, nu heb ik alles gestart merken. Dan wordt het in wijzen. Dankzij. Oké. Nu wil ik in wijzen wat dat maakt je merkt. Ik weet niet of dat 100% raak is. Maar ik heb me dat nu proef te leren. Dat is al het 4e maal wat ik dat gemerkt heb. En dan moet je leren. Wat we gaan. Hier hebben we het bolletje. Dan doe je dat een klein beetje zit. Ja, plat merken en dan neem je dat. En dan pak je dat zo stit aan. Hier is het met de vingers zo en hier zo. Dan doe je een klein beetje uitdragen. Dan moet je zo starten en dan er bij meer nog één top volgen. Dat krijg zo. Ja, en dan doen we eenmaal zo stit op de enge. Dat het een beetje plat is. Dan doen we nog eenmaal top line. Zo start. En dan doen we hier een klein beetje rollen. Ja, kijk hem al. Dat is ook al de nummer 2. Hier nog eenmaal het boltje. Eenmaal zo start. Neem je den, hier is dit zo nähern, hier ook waar, met uitraken, dan war zo. Woehoe! Nou, dat, wo ik wil zeggen, jetzt schijn. En dan war das eenmaal zo. En dan nog eenmaal topline, en dan wird es dit. Mira. So, nog eenmaal, hier is dit zo. Neem je zo, hier is dit zo nähern, met een kleef, met uitraken, dan is dit. Haha, caramba. Krijg ze start. Dan nog eenmaal ganz even, dan is dat dit. Dan nog eenmaal even lijn, zo start. Kliep het zo dit. Mira, kijk daar. Hey, wel, ik wil dat nog eenmaal wezen. Dan nemen we zo dit, waar ze start met de vingers, ze start. Met uitdraaien, dan ze start. Dan nemen we nog één toplijn bij de meer, en dat is ook nog nog correct ze start. En zo. En dan nog eenmaal even lijn, door ze start. Kliep het zo start, mira. So start waar we die alle doen. Ik wil dat nog eenmaal wezen. Dat je zo schadelijk schijn. Ja, kijk maar dat. Hier waar zo nähern. Zo, met uitdragen. Ja. Ay, otra vez. La misma burro en el trigal. Dus de start waar. Zo. Dan nog eenmaal ganz stabil even lijn. En wit is dit. Mira. Dan knip je dan op één beetje spats worden. Dan de gefallene zijde moet je dan immer raufdrehen. So, dat is wat we dan nu worden doen. Dankeschön. Nou, voor die wat te zeggen, maar wat dat die man doet, ik wil je nog helemaal wezen. Hier, kijk, zo. Neem je dat, zo staat, zo, met uitdragen. Nou, vlam je door hand, dus waar je daar zijn, en dan neem je nog helemaal zo start bij de bemerkt. Er is ook nog wat op bemerkt, dan zo staat, op één plot. Dan neem je nog helemaal door den gans, dubbel door, topline, en dan zo start. Kijk, woehoe, nog één, hier is de laatste. Krijg ze start, neem je ze start hier,
raak je den met uit en dan flong je den dus op stort gaan en dan doe je den toplijn maar op de meer, er is ook wat op de meer, ze stort met geen toplijn en ze stuurt. Ja, dan den je geen toplijn, ze stort. Dan den ze stort, mira. Hij staat, nu wou den naar ploot brengen. En ik kan hem met de ploot een beetje met butter bespreken, maar ik ga een spray is dit. Meeste vroeg is brood gerot is het al. Ik zei niet vroeg, maar ik brood het anyway. En dan met de stad bespreken. En dan brengen we die op ploot. En dan laten we die gewoon, wat hij zich verdobbeld gaan. Ik word allemaal fire op een ploot, de stad. Dan krijg ze stad en dan wat dan kan die gewoon, zo groot is die wel. Ja, ik kan alle niet in de ploot nemen, dan wordt krijg ze stad. Nu worden die gewoon laten, nu worden die uitspreiden door met stroom met hondenduik. Wat mijn vriend niet had geschonken. Ja, nu worden die uitspreiden, wat ze zich verdobbeld gaan. En daar werden die baken 360 groot voor 20-24 minuten. Dankzij. Nou, dan check hem al. En dan gaan we nu een groot overheid doen en de baken zaten, dan nemen we een maas aan, schwappen het maas te schaffen met een reisablad, maar dit is jou, je hebt toch niet meer een reisablad. Dan nemen we zij, schwappen het maas aan, dan doen we about een viertelzaal ze neersnijden. Kraken hem meer door de lijn, zo, en dan wanneer die baken, dan komen ze uit een eind. En dan je hebt zo'n kraak, zo'n bollillos pan blanco als het Duitse water is. En dan doen we een paar kruimels met meel even. Kraak ze staat. En ik weet niet wat zo, maar dit mal die dan nog unter 2 laag olive oil, dan wird ze nog lagen. Hier is dit, unter 2 door. Door olive oil, unter 2 laag, de kraak door op de rand en oplagen. Unter 2 laag. Ik weet niet wat dat zal aanhouden, maar ik word dan zo doen in het tijd. En daar werden we fijn weer uit. Nu worden we de bak nemen, we gaan de bak nu 360 graden Fahrenheit. En dan nu werden we die dan in de bak nemen, ik wil je dat weten. Dat is maar zo einfach al het top. Nu gaan we hier nemen. Dat maakt zo 20-24 minuten. Dan maakt ze aan de goa. Zo, dankzij. Oké, nu gaan we in een halve stunde gebakt. Nu wordt die helemaal deze niet. Wow, dat is een beetje heet. En dan moeten we goed onvoeders gaan. Maar nu check hem al dat. Kraaks is dat. Nu check hem al. Ho, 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 ho. Nu gaan we smaken. Oké, nu wordt je mal wiesen. Nu hoorst je mal dat. Ho, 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 dat is aan de fijn ruis. Hoorst je mal dat. Buiten zijn de ruis. En ben zijn de zij fijn. Wat ze eerst in Mexico worden, is dit in veeltjes gesneden en dan worden die aan een strookhampje nemen. En dan worden die met de soep, of schobelen, of bistec ranchero, camaron ranchero, soep, ergens wat toegegeten. En dan worden lontjes gemaakt. Dan worden ze dit aan een half gesneden en dan sehr schöne sandwiches gemaakt. Tortas. Nu wordt die mal smaken, aber die rekken aber sehr schön. Oké, daar wil ik het niet meer smaken. Hier slecht. Oh, de rekken aber zo mexicanisch en zo schön. En zoals ik immer zei, we dankbaar zijn, wat God ons wat gezegend heeft, en zijn genoeg en alles, dat is zo goed voor ons. En ohne Gott können wir nichts nicht tun. Und Gott ist immer mit uns und er helpt uns und segnet uns. Und nu werden wir das mal schmecken. Ho, ho! Oh, der Reckenschwein. Ha, gründig sein. Greit je schnell mich an. Muss das einfach eten. Sehr schön. Deze met de lunches, like met zuptouw eten, schobelen, die opsnijden en schobelen. Whatever, Fleisch te nemen, zoals Chemex of Wurst. Ergens wat Grens te nemen met mayonaise. Schmecken sehr schön. Ik had 4 koffel meel gebruikt, dat geeft 8 stukken en nur fijne grote. Zo, dat weet je. Merkt je ook. We kunnen die afvrieren, dan gaan we de eerste tijd opdeven. En die moeten niet in de microwave opgewarmd. Dan moet je een toaster oven en een bak een beetje opwarmen.
Das sind die knackste Flasche, weil die Grütze gebacken haben. Aber das schmeckt schein. Ganz schein. Oh! Hau dir fast. Das schmeckt schein. Prüft ihr doch, das ist so einfach, das habe ich gesagt. So merkt ihr auch, dass das schein. Ich habe sogar mal die Kinder sind und normal, weil wir nichts zu tun haben. Merkt ihr, das jetzt schein. Hier von Stocklo, Manitoba. Das schein.